Toen je mij genomineerd zat, had je verwacht dat je zou winnen? Ik had wel, het klinkt een beetje arrogant. Ik schatte me wel in als de grote favoriet. Ja. Het enige wat ik vond was, ik zit helemaal niet op social media. Dus kijk, die 5 genomineerden, dat zijn wel de 5 trainers die dan waarschijnlijk in Amsterdam dit seizoen dat die ploeg het best hebben gepresteerd. Het is natuurlijk nooit zo dat het daadwerkelijk zo is dat Bergsma dan misschien ook de beste trainer is, of de trainer van het jaar is. We hebben het natuurlijk met elkaar hebben we het gedaan. En dus dat is het eerste, dat doe je zelf, dat doe je met je ploeg, dat doe je met de club. En vervolgens krijg je natuurlijk het verhaal van social media. Ja, wie gaat waarop stemmen, weet je wel? En dan krijg je ook natuurlijk de factor gunnen. En ik denk dat heel veel mensen, ik heb natuurlijk met heel veel spelers, heb ik in de loop der jaren, ik ben al 35, 40 jaar ben ik trainer. Dus met heel veel spelers heb ik gewerkt. Dus ik denk dat er wel groepjes bij zijn die denken van, nou, gun ik die Bergsma wel. Ik had wel verwacht trouwens, en dat heb ik ook wel terecht gevonden, als Corrie de Bos ook bij die top 3 had gezeten. Die is toen een paar jaar geleden, is hij al een keer trainer geweest. Maar die heeft in mijn ogen een fenomenale prestatie geleverd met Jos Watergasmeer vorig jaar gepromoveerd. En nu dan eigenlijk bovenaan staan samen met de land. Ja, dus ik schat er wel in dat hij erbij zou zijn. Ja. En die andere 2 jonge jongens, die jonge trainers, zijn zeer talentvolle trainers, Stan Bijl en Riek Koeman. En die hebben natuurlijk een netwerk, denk ik, aan het social media. Dus ik dacht, nou, ik weet het niet. Ja. Dat weet ik niet. Als zij de omgeving van mij, die gaat het worden. Dus, nu is het om die gunfactor te hebben. Vind je dat fijn als trainer? Nou, dat is natuurlijk misschien wel een van de belangrijkste elementen die je moet hebben als trainer. Je kan heel veel dingen overbrengen en in je trainingen en in je communicatie, in je besprekingen. Maar het gaat er ook om natuurlijk dat die spelers voor jou iets willen doen, weet je wel? Dat ze denken, aardige gozer, of je kan met hem lachen, of hij drinkt lekker, of weet ik veel, hij neemt een sigaretje, of weet ik veel, wat weet je wel. Ja. Dat ze voor je willen gaan. En nou ja, dat is wel gebleken de afgelopen jaren. Dat daar een soort wisselwerking in is ontstaan. En niet alleen dit seizoen, of bij wat Burger, dat heb ik wel vaker bij een club, dan denk ik meegemaakt. Ja. Dus dat is heel belangrijk voor een trainer. Ja, en je hebt natuurlijk in die 35, 40 jaar dat je trainer bent, hoop prijzen gewonnen, promoties, etc. Ook degradatie hoor. Ook wel eens gedegradeerd. Precies. Ja. Is dit nou je mooiste prijs? Dit vind ik de mooiste prijs. En waarom ik dit de mooiste prijs vind, ik ben ooit een keer trainer van het jaar geweest bij het Nieuws van de Dag. In het jaar 87, 88, dat was mijn tweedejaars hoofdtrainer bij DCG. En dat was meer het verhaal dat er elk weekend bij Nieuws van de Dag een elftal werd gemaakt. Op basis van alle ploegen uit Amsterdam die daarin speelden. En dan was je een keer trainer van de week of zo. En degene die het meest in voorkwam, die werd aan het einde van het jaar werd die trainer van het jaar. En die spelersgroepen die mochten tegen het eerste van Ajax spelen. Dat vond ik ontzettend leuk. Ja. Maar dit hebben we met elkaar opgezet. 5 jaar geleden hadden we bij het Burgerjaar, waren we sportief gezien dood. Het was afgelopen, het was klaar, we hadden niks meer, weet je wel. Ja. Die jongens die hier speelden, die hadden hier jarenlang het maximale van hunzelf gegeven. Maar die hadden een bepaalde leeftijd bereikt, dat het over was. Dus de keuze die we toen hebben gemaakt was van, ik trainde toen bij WVADW. En ga eens kijken of er misschien wat spelers van WVADW, en niet van het eerste en tweede, maar nog van een lagere ploeg waar ik ook mee getraind had, of die misschien met je mee willen. En toen gingen er 26 spelers er mee, er bleven een aantal spelers van die oude garde bleven nog spelen. En dat is wel het mooiste wat we ooit met elkaar hebben meegemaakt, want die jongens wisten ook niet waar ze zich in stortten, weet je wel. Die kenden mij natuurlijk wel als trainer, die hadden met mij gewerkt. En die hadden misschien wel het idee, dat gaat misschien wel wat worden. De club wist het niet precies, maar dat in een heel kort tijdbestek is dat met elkaar gaan lopen. En dat werkte fantastisch. De club die heeft de jongens omarmd, die jongens deden alles voor die club. En dat leidde gelijk tot successen. En dan dit voor mij als eindpunt, de trainer van het jaar, dat vind ik wel de mooiste prijs die ik heb gehad. En daarom vind ik het zo ontzettend jammer, niet alleen voor de club en voor de staf en voor Hans Schaken, maar met name voor mijn spelers, dat ze niet volgend jaar op een iets hoger niveau zouden kunnen spelen. Want ze zijn er met z'n allen klaar voor. Ze zijn er echt klaar voor. En ze zouden in die tweede klas, en ik hoop in de tweede helft dat die misschien wel gaan promoveren naar de eerste klas, zouden ze daar echt een rol van betekenis in kunnen gaan spelen. Dan zeg ik niet kampioenschap, maar die zouden echt mee kunnen doen en het zouden heerlijke wedstrijden hier worden. En dat vind ik ontzettend jammer. Dus, wat ik al zeg, eigenlijk heb ik wel iets aan dit seizoen overgehouden. Maar de spelers doen waarschijnlijk niet. En dat vind ik dat doet me veel pijn. En mevrouw zei van,
ga er niet steeds op door over dat verhaal van wat die KVB allemaal gedaan heeft en al dingen meer. Dus ik moet op een gegeven moment een streep onder zetten. Dat is niet anders. Maar ik ben er niet blij mee. Nee. Maar daar is het wel genoeg te doen. Precies, maar uit je woorden te merken ben je wel trots op de hand die je in het elftal hebt kunnen zetten. Dat het wel echt jouw elftal is geworden. Ja, nee, maar kijk, we zijn 5 jaar geleden zijn we met een aantal mensen begonnen. Er waren een aantal jongens bij, oudere spelers, Mauk Voorhagen, Harry Jufkens, er kwamen jongens mee. Vanuit WVADW, een leider Jan de Haan, een trainer Fritsie Brinkman. En spelers, weet je wel, en die gingen ervoor. En het eerste jaar leverde het gelijk succesvol op met het eerste en tweede elftal. We moesten er toen heel laat beginnen, allebei in de 4e klas. De eerste elftal promoveerde, het tweede elftal werd gelijk kampioen. En ja, nu stonden we, na 5 jaar, op het punt, aan het einde van 5 jaar, om inderdaad de stap te maken die we ooit met elkaar voor ogen hebben gehouden. En ik wil dat graag al 4 jaar doen. Maar goed, dat zou dan 5 jaar geworden zijn. Het eerste en tweede elftal op een acceptabel niveau. Reserve eerste klas, tweede klas, met het eerste elftal. En dan zou deze club daar profijt van kunnen trekken. Dan zouden er misschien weer betere spelers aankomen. Aan de andere kant zouden we wat kunnen gaan doen. Hele leuke wedstrijden in een ontzettend leuke competitie, weet je wel. En dan worden daar gaat het mij om. Die spelers worden er beter van. En iedereen wordt daar beter van. En dan zullen we wel eens kijken hoe we daarvoor staan. En dat gaat waarschijnlijk niet door. En daar ben ik doodziek van voor die spelers. Ja. Wat ik wil zeggen, en dan heb ik er nog in ieder geval iets moois aan overgehouden. Herinnering. Ja, een prachtige herinnering, Goed, ik hoop dat die spelers en die groep dat zo meteen weer kan oppakken. En toch zegt van ja, dan maar een jaar later, dat we dan met elkaar gaan doen. Precies. Ja. Ik zal ze daarin heel erg steunen. Ja. Op allerlei manieren zoals ik zou kunnen, wil ik ze daarin graag steunen. Wat is de kracht van deze spelersgroep dan? Ja, die spelers, kijk, wat ik wil zeggen, die groep is ooit met elkaar zijn ze begonnen. En die hadden een bepaalde, kijk, mijn filosofie over het spelletje, die begrepen ze. Die hadden ze al een aantal jaren, ook bij WVADW, op een laag niveau, hadden we dat gehanteerd. Dus zij wisten mijn manier van trainen, zij wisten hoe ik graag het spel wilde spelen. Het is in ieder geval een leuk spel, weet je wel. Er zit heel veel plezier in, je hebt heel veel balcontacten. Je speelt veel op de helft van de tegenstander. Je krijgt ook wel eens een keer een veeg, dat is ook zo. Dus dat is het eerste daar in het verhaal. En die spelers, op een gegeven moment, de mindere spelers, de oudere spelers, die vloeiden eigenlijk weg. Die bleven wel bij wat Burger, maar gingen op een lager niveau spelen. En er kwamen steeds weer betere spelers erbij. En dat is de grote stap geweest die we met elkaar hebben kunnen maken. En we hebben de filosofie niet weggegooid, we zijn daarin doorgegaan. We zijn ook niet krampachtig andere dingen gaan doen als het even niet lukt. Al die elementen hebben we doorgezet. En deze spelers zijn technisch vaardige spelers die wedstrijden kunnen bepalen, wedstrijden in handen kunnen nemen. En dat vind ik de grote winst die ze hebben. Ze zijn allemaal geschoold als speler. Ze hebben een aardige schoolopleiding gehad, een aardige opleiding gehad als voetballer. Ja. Als we dan even terugkijken op de laatste 30 jaar, iets meer dan 30 jaar, ja. Wat zou je als hoogtepunt aanwijzen? Oh, er zijn er vele geweest hoor. Nou, ik vind eigenlijk, ik zit eraan te denken, ik zou je zeggen, daar ben ik wel het meest trots op. 4-5 jaar geleden, was ik zowel trainer bij Wat Burgia, met die nieuwe groep die net kwam. Ik ben zo'n trainer van Fortuna Wormerveer. En die deed daar de tweede elftal in de A1. Martin de Groot, nu trainer van Swift, deed het eerste. En die vroeg aan mij of ik het tweede in de A1 wilde gaan doen. Die trainde ik, maar de A1 die begeleidde ik niet op zaterdag, want dan moest ik hier bij Wat Burgia zijn. Dus de trainer van Purmerstein, was mijn keeper van het tweede, Los Keppel. Goeie trainer. Die coachte de A1 en we werden daarin kampioen. Maar het tweede elftal, dat speelde reserve zondag tweede klasse. En die werden ook kampioen, maar die ploeg die kwam heel ver in de beker. En op een gegeven ogenblik stonden wij in de kwartfinale beker en speelden toen tegen Ajax zaterdag tweede reserve hoofdklasse. Ja, dat was voor die mensen in Wormerveer, was dat een hoogtepunt, weet je wel. Alleen, ik moest coachen het eerste elftal van Wat Burgia. En zij konden die wedstrijd wel verplaatsen naar 4:30. Maar ze konden dus niet bij wijze van spreken zeggen het wordt 7 uur, want de Ajax werkte daar geloof ik op een of andere manier niet aan mee.
Dus ik had hier gespeeld met mijn eerste elftal van het burgerjaar. 20 minuten voor het einde ben ik weggegaan. De vader van een speler, Stanley Wiesenbar, heeft mij in hoge vaart gereden richting Fortuna Wormerveer. En ik kwam eraan, 1000 mensen, als Ajax komt. Het is altijd druk, hè? Zeker kwartfinale, zeker in Wormerveer. Ja. Waar mensen ook waarschijnlijk voor AZ zullen zijn, hè? AZ en Ajax. En ik kwam aan en na 25 minuten stond er 0-1 voor Ajax. En ik denk, ja, ik blijf gewoon de eerste helft ver weg. Maar die mensen die duwden me eigenlijk over het hek. Ik moest erbij, weet je wel. Ik moest het gaan coachen. En wij maakten toen in die fase 1-1. Later maakten wij in de tweede helft, toen Ajax veel beter was. Maar wij counterden naar 2-1. En de vlakte tijd, minuut of 6-7 voor tijd, maakten zij uit een penalty, maakten ze 2-2. En we gingen penalties nemen. En wat Fortuna Wormerveer won niet. We maakten er 5, Ajax miste er 1, we hoorden dat het 5 4. Toen kwam ik na afloop in de kantine. En die mensen hebben de eerste half jaar een beetje naar mij gekeken. Zo van, geen gozer, weet je wel. Ja, het werkt wel, die doet het werkt wel. En naarmate ze mij gingen volgen, gingen ze me denk ik steeds meer waarderen in het hele verhaal. En toen kwam er een moeder naar me toe en dat vond ik misschien wel mijn hoogtepunt in 35 jaar trainerschap. En die zei, toen ik u aan zag komen lopen, toen had ik me zo gerust gevoeld, toen dacht ik van, het gaat toch nog goed komen. En dat was misschien wel het allermooiste wat ik in die 25 jaar heb meegemaakt. Dat ik toch een bepaald gevoel kan overbrengen op een groep. Dat waren misschien mensen met supporters. Dat iedereen daar vertrouwen in heeft. Een stukje vertrouwen wat je altijd meekrijgt van je. Ja. Dat vond ik wel heel aardig van die mevrouw. Je moeder, dat had ze helemaal niet tegen mij hoeven zeggen. Ja. Maar dat ze zei van, toen we aankwam, toen dacht ik van, we gaan die wedstrijd toch winnen. Nou, een mooi compliment kan je eigenlijk als trainer zijn, dat vind ik niet krijgen. En ga je dan kijken naar de resultaten die je met elkaar hebt gehaald, daar zijn er veel hoogtepunten bij. Want ik heb met veel ploegen heb ik op een hoog niveau mogen spelen. En aan een hoog niveau bedoel ik mee te zeggen, het spel. Dat kan in de tweede klas zijn, dat kan in de derde klas zijn. Af en toe was het ook in de eerste klas. Maar het mooie voetbal, dat vond ik wel prachtig. Ja. Hoogtepunt zou ik dan zeggen, met kinderen, F1, Pancratius, die een finale speelde, ook een bekerfinale. Nou, ze al 10 ploegen hadden uitgeschakeld en die bekerfinale met 3-0 wonnen. En dat mensen van tevoren toen het seizoen begonnen dachten van, het moet dat dag gaan worden. En we versloegen alles van iedereen. Dus dat vond ik wel een hoogtepunt, F1 Pancratius. En als je dan gaat kijken bij het eerste elftal, is mijn beste periode geweest als trainer het eerste elftal van Animo. Bestaat nu niet meer. Toen hadden wij een elftal. Dat was fenomenaal. We speelden zo ongelooflijk goed voetbal. Daar stonden echt 1500 mensen, stonden bij Animo, stonden altijd te kijken. En daar speelden de beste spelers van Amsterdam. En dan echt van Amsterdam. En dat was wekelijks als trainer zijn ook een feest om naar te kijken. Ja, want zijn het dan die individuele spelers die zo goed zijn, of is het dan het team wat dan presteert? Je moet in eerste instantie, het gaat om een aantal elementen. Het eerste belangrijke element is dat ze onder jou willen gaan trainen. Want als je goede spelers hebt en ze denken bij een trainer dat gaat niks worden, dan blijven ze uit aan weken, maar dan krijg je rommels. Dan krijg je problemen. Maar de manier zoals ik denk ik met die spelers werken, hoe ze ook heten en wat ze ook doen is, zo gaan we het doen, dit gaan we doen, zo gaan we het doen. En iedereen moet zich daar aan houden. En daarin krijg je natuurlijk de vrijheid wel om die spelletje daarin te spelen. Dus dat is een soort wisselwerking. Maar ik kan een hele goede trainer zijn, maar als ik geen kwaliteit heb, dan houdt het natuurlijk op. Dan moet ik andere elementen gaan gebruiken. En nou ja, ik heb wel het geluk gehad in de loop der jaren dat ik wel vaker heb mogen werken met uitstekende voetballers. Voetballers. Echt waar. Bij DCG in de periode, toen ik begon, geweldige spelers. Later bij Animo, Pancratius als geheel, Leg Meervogels, Wat Burger in mijn eerste periode. Ik heb een periode gehad met Nederlandia met mooie spelers erbij. Oude Kerk. Echt, ik heb altijd wel overal onwaarschijnlijk leuke spelers waar ik iets mee kon doen. Ja. Ben je in die 35, 40 jaar ook beter geworden? Ja, veel beter. In wat voor aspecten? Je denkt er nog veel meer over na. Ik geef maar een voorbeeld. Ik had het idee vroeger dat als ik op 1 augustus begon en ik ging in een seizoen met die gasten aan de gang, dat die spelers beter werden en de teams werden beter. Dat gebeurde ook wel, alleen
Ik heb geleerd, en dat heb ik geleerd via een vriend van mij die mijn leider was bij Animo, dat bijvoorbeeld de periode mei, eerste 2 weken juni, dat misschien wel de allerbelangrijkste periodes zijn, omdat je dan nieuwe spelers moet binnen gaan halen. En die nieuwe spelers die je binnenhaalt, die kunnen voor jou misschien zo meteen een verschil maken in de periode dat je inderdaad beter gaat voetballen, maar dat ook daadwerkelijk tot aan een kampioenschap, of bijna kampioenschap zou kunnen leiden. Ja. Dus daarin ben ik beter geworden. Ik denk dat ik beter ben ook geworden in, ik was goed. Ik was wel goed. Je zelf wel. Nou ja, als niemand het zegt, dan doe ik het zelf maar. Je kan het beter zelf zeggen. Ja. En er zijn er misschien nog wel later mensen die zeggen, ja, het is misschien wel een leuke trainer. Nee, maar ik denk, ja, je trainingen worden beter, weet je wel. Vroeger was het natuurlijk zo, dan trainde je met een groep van 35 man alleen. In hele kleine groepjes en dat was het met name het mentale gedeelte. En je gasten moeten 1,5 uur lang aan de gang gaan. Nu werk je in een ander soort groepen, dus je trainingen zijn automatisch wat beter geworden. Ik denk dat de besprekingen vroeger al heel aardig waren. En daar heb ik misschien nu nog veel meer humor in gegooid. Dus die spelers moeten echt geconcentreerd luisteren. Maar ze lachen ook, weet je wel. Dus er zit ook wel wat vreugde bij. Dus ik denk, je wordt ouder, dus dan word je automatisch misschien al wat beter. Ja, en je hebt natuurlijk zoveel ervaring opgedaan. Als schakelen in het volgende seizoen over, welke tip wil je meegeven? Dat is het belangrijkste element. Nou, de eerste tip die ik zou willen meegeven, ga je eigen gang. Doe hetgene wat jij denkt dat goed is. Ga niet denken naar een nederlaag van, wat zou Hans Bergsma ervan gevonden hebben. Vergeet Hans Bergsma. Nee, echt waar. Hij loopt hier wel rond. Ziet hij alleen op de trainingen? Misschien moet hij op de trainingen, als hij iets mij wil vragen, geef ik antwoord. Maar ga niet denken van, het is lastig voor hem. En het is lastig omdat ik hier natuurlijk 16, 17 jaar getraind heb. Dat is niet makkelijk. Nee. Dat is echt niet makkelijk. En hij heeft afgelopen jaar samen met mij het gedaan. Hij heeft af en toe ook wedstrijden daarin gecoacht. Prima gedaan. Uitstekend. Ik heb alle vertrouwen in. Maar goed, zometeen als hoofdverantwoordelijke kom je ook te maken met elementen die je nu vandaag niet voorziet, weet je wel. Hoe ga je daarmee om? Ben je dan sterk genoeg om dat te kunnen handelen? En ik ga ervan uit, en ik ben ervan overtuigd, dat hij dat kan. Maar ga niet denken, wat zal Hans Bergsma doen?